Het punt is dat een hele prutte mensen op deze wereld en in deze tijd met dingen geconfronteerd worden die eigenlijk onmogelijk binnen. En waar ik eigenlijk op doe, is die opzette kat die vannacht, ik denk om moeders, jou wat waan, op mijn half voel, betrof ik wekker waar, ben toen een opstaan, aan de badkamer erom. Ik denk die wel meer mensen doen. Maar in een spiegels jongen die achter die en ben weer bed in kroop. Ik heb natuurlijk die kat weer even omzet. Mijn vriendin slept ondertussen mooi trop. Die geen probleem verder. Die mag kennen vind ik. Net zo dat elk moment dat ik wekker ben, zie ik wekker weer een maand of wekker bij een maand. Helemaal net. Wel cool. Maar die opzette kat is echt weer een teken van onze gemeenschappelijke band. En dat bedoel ik de band tussen mijn vriendin en ikzelf. Omdat die kat herinnert aan een gebeurtenis die een hier lien van is. Een trieste gebeurtenis. Namelijk dat op een zaterdagmiddag de kat van mijn vriendin eigenlijk die deerrieden waar door een grijze Opel Monza, een van de oudere model. En dat beide onsje moesten omdat we te vaak voor het keukenraam staan. Dat wie net mooi. Dat wie ja, dat heeft op ons beide behoorlijk indruk maken. En nee goed, ik ben toen naar boeten rond, vrij pissig. Ik heb toen met die man praat. Ik mag jou complimenteren met jouw prachtige auto. Maar ik ben net zo kapot van jouw restyle. En daar had hij wel begrip van. Die zei, ik ben slordig geweest op jouw taak. En dat kan ik doen om goed te maken. Toen heb ik even praktiseerd. En er is het volgende uitkomen. Ik zei, eerst gaat mijn vriendin aan van jou halen zodat jou hier dikje meidje kennen. Dan ga je de rest van je kat begraven. En dan heb ik vannacht nog een klusje veel. En die een volgende. Ik heb de man van de Opel Monza heb ik toen naar zijn woorden gestuurd. Dat ben Turkse meisje. En die had een kat. En die man van de Opel Monza had toen die kat in het nek gegrepen. Tje een moord omgooid. Die. En heb ik me opdracht doen om die kat opzetten te letten door vakkundige mensen. Bewijzen van troost voor vooral mijn vriendin die we echt net blij mee wie. En zo heb ik een kaam aan die kat. En zou je goed doen. En ik had de man van de Opel Monza in de hongersquad. Dan kun je een ritje maken in die auto, want ik vond het wel mooie dingen. En eind goed, al goed. Meestal, je jaren bent kort op wel, denk ik. Bedankt.